Net hoor je nog iemand aan het werk. En dan zien ze in één keer gevlogen. Oh, naar de pauze. Ja? Dingen. Ja, Nog ons zwaaien en dan pauze gaan halen. Goeiedag. Hey. wat vind ik nou onderweg? Ja. Hey, we net immers in de hoofd bezig. Ja, dat was die vrouw. Oh, is die voor ons gevlucht? Nee. Nee, man. Goedemorgen. Morgen. Bas van dag. Zwaan, Ja. Vertel. wat woont je hier mooi? En al die lang ook. Ja. Hoe lang precies? 1968. 69. Oké. Ja. Goh, Jij emigreerd van Hoopliek naar oh, de dat, Bokend. dat is een hele wereldreis. Ja. En wie ziet je dan van Houtblierik hier naartoe gegaan? Wat voor reden had dat? Nou, ik heb hier een bedrijf gehad. Ja, dat heb ik ook nog. Maar hier in de kaas en door in de verkenstal. En ik ben van... door mijn vrouw was Bokender, dus ik ben in de Boken terechtgekomen. Ja. Oké. Van het Meulenveld naar de Boken. Oh, Ja. dat was een cultuurschok, denk ik, of niet? Ja, toen niet. Oh, toen niet. We woonden er toen nog maar met vier huis. In het Meulenveld? Ja. Oh, dat is gans dichtgebouwd nou, hè? Ja. Mijn elke koe staat er nog. Oh. Ja. Maar je ziet hij, denk ik, goed gewend inmiddels dan. Ja. Nou, zoveel jaar. Hey, maar Nee, het is gewoon aanpassen, hè. Ja. Als je het niet durft, kun je het gewoon aanpassen. Ja, dat is zo. En tegenwoordig is het een Bokend heel populair, ook voor mensen die dicht bij de stad willen wonen. Ja, klopt. Ja. Wie heb je het dorp zien veranderen in al die jaren? Nou, heel veel. Hierachter is het gaand veranderd. Allemaal niet, ja, onze generatie is een beetje bijna weg. En dan komen er al niet. Wordt al verboden en vermaakt. Door staat een niet dorp. Ja. 140 meter vanaf woont mijn jongste zoon. Ja. Hoeveel kinderen heb je? 3. 3. 2 jongens en een meisje. Ja. En zijn die allemaal een beetje in de buurt gebleven? Ja, Boller, Hoopliek en een in de Boken. Ja. Oh, dus je hebt er een truc gegeven aan Houtblierik. Ja. Hey, en de verkenstal is weg? Weg. Ja. Al lang? 2018. Ja. Oh. Ja. En wanneer ziet je Dat gestopt? was een project, door hebben ze een huis gebouwd. Toevallig was tegenover nog van ons. En dan moesten ze iets verbeteren in de aardkopen. En dan heb ik de werkstallen te opruimen, dat was nog een vrij goeie. En de kas ook. Ja. En heb ik het nog overgehaald. En eigenlijk van deze kant van de weg heb ik ook nog gehaald. Ik ging ook dat niet aan het hert om de verkenstal te zien. Ja, alles hè. De vul zit achterhoed gewoon hè. Wiels, dat is alle wiels, geen opvolgers. Ja. Er zit geen verkensboer tussen. Nee. En ook, tuinders, dat moet schaalvergroting en dan, ja, dat wordt hier ook te klein. Ja. Maar je hebt nog een chic hof. Ja. Wie moet dat allemaal opeten? Nou, ik doe het telen en de vrouw huurt betalen af. Maar ik neem aan dat je toch regelmatig eigen grij op de telder hebt, of niet? Ja, alles hè. Ja. Er staan een stuk of 10 soorten in. Ja.
Dus een klein beetje tuinderen doet je nog. Ja. De kaas moet ik nog bijhouden. Ja. Wat stiert er in de kast dan? Nou, is er sla geplant. Ja. Is niet van mij, maar ja. Oh, dus dat heurt iemand? Ja, dat heb ik verhoord, ja. Oké. Ja. Ja, en de grond trouwens ook. Ja. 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 Vind je het vervelend dat je nimmer in de varkenssector zit? Nou, als je kijkt wie dat nou allemaal giet, met de boren? Nee, ik moet eerlijk zeggen, toen ik 60 word, dat is al even geleden, toen heb ik de staal verhuurd. Ja, ik kreeg een opvolger, toen heb ik de kaasdag en toen heb ik de staal verhuurd. En dat heeft een jaar of 10 heb ik dat gedaan en toen was het me gewoon goed. Ja. Maar ze toch bijhouden. En ja, fijn. Het wordt allemaal een heel veel beter houden. Ja. Maar ik bedoelde eigenlijk, als je kijkt naar wie moeilijk de boeren het nou hebben. Ja, dat geeft me wel aan het hart. Ja. De boeren krijgen overal de schuld van. Maar ook van de stikstof, maar als het juist de auto's en de vliegtuigen en de waterkwaliteit, hoeveel pillen zitten erin? Moeten ze ook rekening mee houden of niet? Ja. Niet alleen de boeren de schuld geven. Ja. Ja, en nu heeft het kabinet het plan om het echt aan te gaan pakken. Hè? Niet alleen de koeien, maar ook de varkens te kiepen. Ja, dat is ook wel, maar de auto's en de vliegtuigen dat. Ja. En eerlijk gezegd, wat komt er met de maas mee van België en van Duitsland? En dat kriegen wij en dat tellen ze er even bij op. Ja. Vind ik wel helemaal, ja. Oneerlijk. Ik vind mij niet terecht, hè. Nee, ja, nou. Ja. Held gooit er nog een beetje mee bezig Heel veel. met politiek, ja? Ja, ik haal er alles bij, joh. Ja? Ja. Dat is belangrijk voor ons. Ik haal de vakbladen bij. Ik heb nog een zoon, die zit ook in de agrarisch en ik blijf op de hoogte. Ja. Wat er mag en niet mag. En heel veel regels. Kijk, dat ga je digitaal en dat op de deur neem ik weken dat niet meer bij jou. Ja, we zijn er niet mee opgevoed. Ja. Maar kent je nog wel een WhatsAppje versturen? Ja, goed. Ja? Een mailtje ook wel. Oh, oké. Dus een beetje digitaal ziet je toch wel? Ja, een beetje wacht wel, ja. Kleinkinderen heb je die ook? Ja, 7. Kijk. Ja. En in welke leeftijden? Van 20 van 7 wist 20, zo is het. Van 7 wist 20. En de kleinste worden door, daar zitten er nog 2. En die komen heel druk mij opa helpen. In den hof? Overal. Ja? En ik heb nog een paard en een koetsje. En dan gewoon naar Duk mee. Oh, dat is leuk. Ja. Want ik weet dat hij altijd, zolang als ik me kan herinneren, hebben altijd peerd gelopen. Hè? Ja, heel veel. En ook van die Shetlandertjes, van die kleintjes. Van alles. Wat heb jij? Ik heb een KWP'er nog. Ja. Wat is dat? Ja, dat heb ik. Gewoon een groot peer. Hé, zus hem net. Daarachter. Oh ja. Oh ja. Ja. Maar deed je het voor de keer? Ja. Is het dan een handige om in te spannen? Nou, is nergens bang voor. Kijk, en ik heb van de 7 jaar af met peert gewerkt. Ik ben nog een van de laatste generaties die nog met peert heeft gewerkt. Ja. Dus met een ploeg erachter en... Nou, ploeg niet veel. Ik was vrij jong, toen had je wel een tractor, maar de buurzen niet met een tractor over het geploeg. Dus het was altijd met peert. Schoefelen, lang, klein maken. Ja. Oh. Dat heb ik nog echt gedaan, joh. Vroeger ruiter geweest. Ja. Mijn vrouw was ook ruiter en zo hebben we ze leren kennen. Dressuur of springen? Ik deed het allemaal. Dressuur, springen en military. En ik heb al vroeger een heel groot paard. En ik heb ook best veel prijzen gemaakt. Ja.
Oh, chic. Ja. En het heeft ook aan de vrouw gebracht. Ja, ja. Ja. Die sprong en geen sprong ook? Die reed weer de zuur en ik deed denk ik allemaal. Ja. Allemaal met hetzelfde peert. Hè. En dan nog werken. Met dat peert. Ja. Maar dat was geen oetshonger en daar waren er heel veel. Hè. Ja. Ja, ja. Mooie tijd. Heel mooi. Heel mooi. Ja, ja, ja. Ja. Heel lange dag, hele lange. Want morgen is leeg, we s'avonds duister. Maar dat was niet zo erg. Papierreizen ben ik hen, alles meugde. Ja, ja. Dus ik heb eigenlijk altijd, mijn jongens van mijn bedrijven en verder. En nog steeds volop in het leven. Ja, ja, ja. Ja.